40 jaar zwemclub, tenminste 40 jaar van jouw zwemclub, want volgens mij bestaat de zwemclub veel langer. Maar er is bij mijn weten geen goed archief en ik heb voor jou eens een keer allerlei jaartallen aan mij geroepen. En jij weet volgens mij precies wanneer zijn we in Oorschot begonnen. En toen zijn we het Oorschot weggegaan en toen zijn we weer een de Albatros begonnen. Maar ik ga zelf al 20 jaar mee, dus ik weet in ieder geval zeker dat het al 20 jaar hier is. En ik heb er eigenlijk 40 jaar lang heel hard voor ingezet. Ik had graag gewild dat het nog langer kan. Maar ik begrijp dat je nog lekker blij mee bent als deelnemer, dus dat moet je zeker doen. Maar vandaag toch even een moment om er even aandacht aan te schenken. Ach, heet. Niet op gerekend, maar toch. Rechts even terug. En Ria heeft ook nog een heel mooi cadeau voor jou. En daar wou ze zelf natuurlijk tegen overhandigen. Je vindt me toch een kroela, hè? Nee, dan wel, ja. Super mooi, ja. Ja, prachtig.